We zitten in Oostenrijk, deelstaat Vorarlberg, waldcamping Badmund, St. Gallenkirch, op 800 meter hoogte. Bosrijk, aan een riviertje, gisteren aangekomen in de stromende regen, dus nog nauwelijks wat gezien. Vandaag, 6 juli, gaan we vertrekken. En de zon die schijnt. Waldcamping Badmund is een mooie camping hoor. Tussen de bergen. De receptie is alleen 's ochtends 2 uurtjes open. En 's middags een uurtje. Kost €33 en dan ook nog €4 stroom. Dit zijn Kwik, Kwik en Kwak. Die horen bij de camping. De voorzieningen, die zijn prima voor elkaar. Misschien de volgende keer toch wat langer blijven hier. We zitten nog in Oostenrijk op camping, hoe heet het hier ook alweer? Camping Badmund in Vorarlberg. Mooie camping, aardige vrouw die ons hielp. Het zit midden in de bergen. €33. Dat is misschien wat veel. Ze hebben een toilet gebouwd. Het ziet er allemaal heel netjes en keurig verzorgd uit. Dat is €37 inclusief stroom. Zo is dat, €37. Nou, dat vind ik vrij aan de prijs, maar misschien is dat voor Oostenrijk normaal. We gaan nu naar het noorden. We maken een end. Een heel end gaan we rijden. 500 zoveel kilometer, doen we 6 uur over. Het eerste stukje gaat nog hier door de bergen en daarna gaat het over de Duitse autobaan naar het noorden. En dan komen we aan het riviertje de Nahe. N-A-H-E. De neus van de camper gaat in noordelijke richting. We hebben geen tolvignet van Oostenrijk. Dus de navigatie staat op tolvrij. Nou, daar hebben we helemaal geen spijt van, want binnendoor is het hier prachtig. Alle snelwegen laten we links en ook rechts liggen. Even tanken, €1,57. Ongetwijfeld goedkoper dan langs de snelweg. En dan bij Bregenz, dan verandert de weg toch in een snelweg, maar tolvrij. Bregenz aan de Bodensee, een soort van drielandenpunt lijkt het wel. Het is Oostenrijk, maar Zwitserland en Duitsland zijn vlakbij. Dit is de Pfändertunnel, bijna 7 kilometer lang. En als we eruit komen, zijn we vlak bij de Duitse grens. Welkom in Duitsland. Boven Karlsruhe nemen we na 4 uurtjes autobaan de afslag. We willen naar een supermarkt. En in Broekzaal, daar heb je een Lidl. We doen boodschappen, maar ook we veranderen onze plannen. We gaan niet naar het riviertje de Nahe, dat is toch wat te ver weg. We rijden naar de rivier de Neckar. Die zie je hier trouwens links al liggen. De camping heet Campingplatz Unterm Dilsberg. Ze zijn flink aan het verbouwen, maar we krijgen toch een prachtige plek dicht bij de rivier. Eerst tolvrij door Oostenrijk en bij Bregenz wordt het autobaan, links zie je de Bodensee, door de tunnel. En als je uit de tunnel komt, hier de grens bij Duitsland. Onder Stuttgart door. Dan komen we in de buurt van Karlsruhe en dan gaat het weer richting noorden. En dan zitten we op de camping. En hier zie je die camping. Bij de meanderende Neckar, schitterende plek. Links zie je de camping
En aan de overkant van het water daar zie je de Neckarsteinach, zo heet het dorpje. We zien een rondvaartboot. Hij komt uit Heidelberg en legt aan in Neckarsteinach en gaat daarna weer terug. En dat brengt ons op een idee. We zitten hier aan de Neckar. Lekker te dineren. Het was een helse rit, vond ik vandaag. Autobaan, druk, oponthoud, veel werkzaamheden. En je ziet eigenlijk niks. Maar voor degene die moet rijden is het 100% alert blijven. Dus, Maar we hebben er wel een mooi plekje voor teruggekregen. we hebben een fantastische plek teruggekregen. En het laatste stuk door de normale wegen hier, door het Neckartaal of zoiets. Ja. Ik vind het echt geweldig. Het is Ja. echt prachtig. Het is En een mooie plek. Het is een paradijsje. De volgende ochtend ontbijten in de schaduw met verse broodjes gekocht bij de receptie. Kom erbij. Uitzicht op het water verveelt nooit. Daar staan we. En dat is de Neckar. En aan de overkant heb je een dorpje, Neckarsteinach. Daar ligt een boot. En dat is, volgens mij is dat een veerboot. We gaan eens even kijken of we morgen met de boot naar Heidelberg kunnen. Zo niet, moeten we wat anders bedenken. Nou, fietsen we naar Heidelberg. Zou kunnen. Vlak bij de camping is een sluis. En dan kun je overheen lopen, steek je de Neckar over. Dit zijn nijlganzen. Geweldig. Deze sluis die heeft een verval van 4,70 meter. En hij heeft ook een waterkrachtcentrale, gebouwd in 1929, 3,6 megawatt, goed voor ongeveer 3500 huishoudens. En na ongeveer 2 kilometer komen we aan bij het haventje van Neckarsteinach. Dit beekje heet de Steinach, is 24 kilometer lang en komt uit in de Neckar, vandaar de naam Neckarsteinach. Daar komt net de rondvaartboot aan. We pakken een folder en we nemen het besluit om morgen inderdaad met de boot naar Heidelberg te varen. En weer terug. Mooi dorpje hier hoor. We pinnen even €200 voor morgen. Dit kunstwerk staat op de Treidlerbrunnen. Op deze plek werden vroeger de paarden vervangen. Die werden gebruikt om kleine schepen de rivier op te trekken. Joop, kun je digitaal een ticket bestellen? het wel, ja. Via de website van de bootmaatschappij koop ik 2 tickets voor een rondvaart naar Heidelberg en weer terug. Totaal €44. En wat hebben we toch een schitterende plek.